De laatste seconden van de wedstrijd tik je voet als Cambuur nog een vrije trap krijgt. Hij komt voor de voeten van Michael Jansen en met een omhaal zochter dat de bal met een grote boog in de goal verdwijnt. En het Cambuurstadion is in extase. De mooiste die je ooit gemaakt hebt? Ja, ik denk het wel. Normaal zijn het allemaal kopballen en nu een keer met mijn voet. En dan zie je die bal vertrekken vanaf je schoen en dan denk je eerst van haalt hij het of haalt hij het niet? Of zag je gelijk die is binnen? Ja, toen ik me omdraaide zag ik de keeper een beetje over zich heen kijken en toen dacht ik al, die gaat erin. In de eerste helft liep het er net op dat Cambuur rond het langste eindloeken zal. Fortuna Sittard is gevaarlijker en komt correct voor het skoft op een 1-0 vastsprong. De vastzet komt van Nico Vanek en bij de tweede peel kopt Ruud Boymans binnen. 1-0 voor de beziekers. Ja, we hebben met de rust zijn we bij elkaar gezet en we hebben gewoon afgesproken dat we gewoon 45 minuten vol tegenaan gaan. En ik denk dat dat ook wel te zien was. In de tweede helft docht trainer Menzo dan een goede set. Hij wisselt twee spelers en brengt Nasir Maatje en Jeffrey de Visser in het veld. De laatste is nog maar een paar dagen in Ljouwert. Hij kwam dit weekend oer van het Schotse Aberdeen, maar maakt het nu al zijn debuut. En het zwaarget voor een omslag. Want de beide invallers doen het goed. En uit 10 minuten in de tweede helft valt de 1-1. Het is een rommelige situatie. En uiteindelijk is het een eigen goal van Rick Geenen, de verdediger van Fortuna Sittard. Hij rekt de bal als laatste aan. En dus is het 1-1. Ja, dat klopt. Het was een beetje een rommeltje en nu viel hij wel goed en zat hij wel erin. En, ik denk de eerste helft hadden we ook een paar keer een rommelig moment en dan viel hij net niet goed. Ja, de tweede helft viel hij wel goed. Cambuur bloedt ek daarna de betere ploeg, maar onder oren dus die Jeffrey de Visser. Hier had er de actie in huis en de vastzet op Nasir Maatje. Maar die kapt dan net lekkertje in de bal aan. Maar de Visser kan dus waarom zijn op een slagdebuut. Ja, bij Vlagen ging het goed en ik gaf de bal een paar keer dom weg. Maar ik ben natuurlijk wel denk ik een beetje stroefjes, want ik heb al een paar weken niet gevoetbald. Dus hopelijk gaat het snel beter. Maar zijn debuut hier toch een minder goed gevoel, joh, dat die busterbaarlijke goal van Michael Jansen net vallen weer. Maar hij valt wel en dus pakt Cambuur 3 wichtige punten. Had je nog verwacht dat hij zou gaan vallen? Ja, dat is moeilijk te zeggen. We waren wel aan het drukken, maar tot echt grote mogelijkheden kwam het eigenlijk niet. En dan heb je zo'n goal nodig. En als je echt wil meedoen om de prijs, dan heb je deze punten en zoveel doelpuntjes nodig.